Ook een lijnkaart, dat kost je 16 euro. Hè. En dan de linkerkant het kaart van het beest, 50 à 60 euro per week. Want als je een keer naar Terneuzen of andere richtingen moet, kan je geen abonnement nemen, want je moet nog een extra abonnement bijbetalen. Dus ja, de OV-chipkaart blijft nog altijd de goedkoopste oplossing ten opzichte van losse kaartjes. Wel de kaart in de goede richting steken. En daar gaan we. Voilà. En daar is het beest terug opgeladen.